ila. Ja. Zie op je oren zo. Als we hier zit. Wat doen ze met mij? Ik weet de muziek wat ik maak je Amerika dan. Ik heb zeker dat koppen je ziet dan is het zaad mee zakken. Oh, lekker. Nou oké, ik ga voor jou iets schieten, maar net helpen zo. Een het groot is zo. Ons moet hem inlei. En dan waren ze wat. Ons gaat hem vat naar die mook toe. Waar is hij? Als je onder die ijskast. Als je lang, ja. Oké. Ja, ik zal voor jou iets geven, zal je bereid zoeken. Waar blijven ze? Ik ben niet bij het blok. En die witblok, oké. Kijk eens zo, nou, ons wil hier, zij moet nou die body inlei, recht? Ik moet een beetje schoonmaken, zeg gezicht. Ja, die foutje. Dat is die foutje. Maar ik wil niet voor jou zeggen, daar is soms gisten en goede. Wat ons gaan in die kern. Als dat gisten. Ja. Zo als je enige iets voelt, ne? Nou, hoe komt het in die kar? Hoe komt het in die kar? Als mensen zijn zielen wat ik kan zien, man. Wat? Ja, ik zei Japan. Wat? Mijn geloof me steek. Je geloof is steek, ja. Mijn geloof me steek. Kijk je nou, soms komt het uit, als je het hoort of zien, ne? Kijk hem je aan, nie. Als je hem aankijkt, gaat binnen je oren. En niet als het in jou raakt. En als ik het topo, als ik zeker goed topo, droom ik ervan. Droom je ervan? Ja, enkel. Wat zou je dromen, Kretje? Ik zie er wel gezichten niet aan. Ik kan me zo anders meer. Hoe koud hij? Hij dromen man, hij bang dromen. Oh, nightmares. Nightmares. Oké. Ik ga gewoon pad, ik moet niet in kijk eens hoe stuk in, ne? Kan je pad voor mij gaan? Pad, laat ik wel pad hij. Hatera. Goed, wacht hier, hoes. Goed, ik vraag hier voor Jaap in. Hatera. Lauda. Hoes, vrijdag ook. Tayo masuk, tayo zat, yay, bang, nee, ja, maar ja, gebrida, wat is dat, wat is ja, bij iemand, wat is bal, ja, bij iemand, dat is een bal, nee. Gelijk dat het is daar. Wat zeg je, wat is dit? Ja, bij, kijk hier, wat tayo zat niet, ja, bij, wat. Ya baik ya baik dia ilah ya baik Play stop. Rumba, sini ke rumba. Louder. Rumba. Zerakan. Rumba. Ja, bij. Wat zei ja, bij. Kijk. Ja, bij. Hij is bij. Rumba. Kijk. Rumba. Wat ja, mijn god, ik vraag wat. Bagwani, ik krijg de Louis. Ja, ik krijg een gedaan. God, ja, bij God. Ja, bij God. God, ja, bij. Kijk. Is het zouk, man? Is het zouk? Hah? Ayo, nek kayo anak papi. Is het zouk? Kijk achter jou.